vrienden. Er kan veel over vrienden worden gezegd. Maar ik denk dat een van de belangrijkste is, en het is waar, het hangt ervan af met wie je omgaat, is het soort persoon dat je bent. Weet je, degene die met een wolf loopt, heeft geleerd te janken. Het is dus erg belangrijk dat je kiest met wie je omgaat. Kijk, de Franse schrijver Voltaire zei dat er alleen onder goede mensen vriendschap kan zijn, aangezien slechte mensen alleen medeplichters hebben en een niksnut alleen een ondeugd partner heeft. Mensen die geen rekening met je houden of die jou misbruiken, hebben soortgelijke partners. Politici hebben aanhangers en eerlijke mensen hebben echte vrienden. En dit? Nou ja, dit is ook waar. Dus pas alsjeblieft op met wie je omgaat. Gewoon, pince.